De barakken binnen gebouwd in de jaren 30 in de strijd in werklezers. In het noorden van Nederland werden 40 van deze werkkampen online. De arbeiders ontginnen de heide of lezen zonpaden aan. Maar in de Tweede Wereldoorlog krijgen de barakken een andere functie. Toen hadden de nazi's het idee, we willen de Joodse mannen eigenlijk isoleren. Ze konden natuurlijk veel verzet verwachten op het moment dat bekend zou worden dat het eigenlijk ging om de Endleuzung, de vernietiging van de Joden. Hebben ze eigenlijk een duivelslim plan bedacht en hebben ze eigenlijk alle mannen in de leeftijd van 18 tot 55 jaar opgeroepen, de Joodse mannen. En die moesten dan, onder Nederlandse leiding overigens, moesten dan werk doen in zo'n werkkamp. In Friesland wienen fjouwen van deze Joodse werkkampen dat nou haast niet meer van oer is. Maar in Oerterp is nog een barak aangetroffen, 40 jaar van het Riek kocht door een piekenhouder. Het gebouw veroren in een houten stal voor zo'n 1000 hinnen. Dat dacht ik nooit aan. Ik bedoel, je bent met je bedrijf bezig. En dat weer het belangrijkste. Centen verdienen. En net dacht van wat had zich hier uitspelen. Dat hebben we nooit gedacht, nee. De Oerterper barak stiert in de oorlog in het werkkamp van de Vochtel. De Joden werden daar aan het werk zet een enkeling weer te ontsnappen. In oktober 1942 werden de werkkampen leeghellen. En toen zijn ze allemaal gedeporteerd eigenlijk via station Assen naar Westerbork. Nou, en de rest van de geschiedenis denk ik bekend, zijn naar Auschwitz doorgevoerd of naar Sobibor. En je kunt eigenlijk zeggen dat 90%, 95% van de mannen die in deze kampen hebben gezeten de oorlog niet overleefd hebben. Na de oorlog komen er Molukkers in de barakken te wenen. De barak van Oerterp wordt nou voorzichtig afbrutsen en werd opnieuw opgebouwd in een museum in het Drentse Nieuw-Balingen. In de barak is goed zocht naar sporen van de skiertnis, maar er is net volle voen. Nou, aan de Joodse geschiedenis niet. Nee, daar is echt in zo'n barak die 70 jaar oud is en die hier al meer dan 45 jaar staat, niks. Dat zal wel een wonder zijn. We zijn nu aan het slopen, maar ik verwacht niet dat er nog iets opduikt. Want dan had de boer Beuten die dat destijds gesloopt heeft, had het ook al aangetroffen.